Meester Carolien Jacobs wordt in verband gebracht met het tragisch ongeval van Kassim van den Berg. Het jongetje dat onlangs verongelukte met een ULM. Toen we haar echter vroegen om een reactie, weigerde meester Jacobs ons te woord te staan. Jacobs, ja, je bent gepland, hè? Zij en Mark de Weert zouden volgens Rob van den Berg op het moment van de feiten verbleven hebben in de slaapkamer van de heer de Weert in het wijnkasteel van Genoelselderen. Mark de Weert werd verondersteld om op dat ogenblik op Kassim te passen. Wij hebben meneer de Weert gecontacteerd voor een reactie, maar kregen hem niet aan. Doe hem een proces aan, hè. En TV Limburg ook. Hebben ze gebeld? Ik weet niet. Ik zat bij de dokter voor mijn gips. Kijk eens, hè. 4 keer. Is dat waar, papa? Ja. In ons eigen bed. Ta-ra-ra-ta-ta.